Simon Petrus was druk in de weer, en hij gooide zijn net in het water. Toen klonk de stem van de Heer, ga je mee, ga je mee? Als Jezus je roept, ga je mee, ga je mee, ga je mee? Als Jezus je roept, ga je mee. Er stond eens een man langs de kant. Van het geld had hij heel veel verstand. Het was Levi het torenambtenaartje. Hij zweeg toen de Heer langs hem kwam. Ga je mee, ga je mee? Als Jezus je roept, ga je mee, ga je mee, ga je mee? Als Jezus je roept, ga je mee. Zaccheus was ook niet zo vrolijk, wel nieuwsgierig en klom in een boom. Maar de Heer keek naar boven en zeide: moet zijn in het huis waar je woont. Ga je mee, ga je mee? Als Jezus je roept, ga je mee, ga je mee, ga je mee? Als Jezus je roept, ga je mee. Hey, ja. Hey, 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 hey. Ook Saulus de man met het zwaard vervolgde de Heer op zijn paard. Maar de Heer keerde om en verweet hem: waarom wilt gij mij niet verstaan?